In de komende periode vinden er in de landen van de noordelijke Frieske Wadden breed onderzoeken plaats. Dit doen ze omdat ze graag meer willen weten over wat de boeren en de natuurbeschermers het beste kunnen doen, zodat de vogels in de gebieden van de Frieske Wadden kunnen nestelen. Nou, we zijn hartstikke wijs met houtwallen en elzersengels en ongeveer iets van een 40% hebben we in onderhoud. Daar krijg ik geld voor, dat is meeskapsgeld, daar ben ik hartstikke wijs mee. Maar dan moet ik weten dat het helpt en wat helpt en op welke wijze dat het helpt. En als een sengel heeft, maar bijvoorbeeld een hele mooie onderbegroeiing, de kroerlaag. En dan heb ik de stroeklaag en bestdragende soorten en de biemen erbij. Nou, er zit een heel soort leven in. En protte insecten, dat nemen we dan biodiversiteit. En ik vind het heel belangrijk dat wij onderzoeken als het nou echt zo is. Wat helpt? Wat kunnen we het beste doen? Uit het onderzoek tot nu toe hebben we wel gevonden dat vooral de oude bomen belangrijk zijn voor broedvogels. Maar ook de aanwezigheid van meidoorns en de aanwezigheid van brandnetels en bramen in de onderbegroeiing. Dus dat wil zeggen dat er niet al te intensief onderhoud gepleegd moet worden. Dat is het beste. We volgen het hele broedseizoen. Dus die roodstaarten die overwinteren in Afrika. En die druppelen nu, de eerste week van april, zo'n beetje binnen in het broedgebied. Wij proberen ze dus te verleiden om in die nestkasten te broeden. En dan gaan we iedere week bij die nestkasten langs om te zien hoe ver het broeden is. Hoeveel eieren ze hebben, hoeveel jongen eruit vliegen. En daar gaan we mee door totdat de laatste jongen zijn uitgevlogen. En dat is zo in de tweede helft juni. We kijken ook wel naar andere, maar we lichten deze soort uit. Punt 1, omdat het een soort gidssoort is. Dus daar waar die roodstaart zit, zitten ook veel andere natuur. Ook veel insecten, nachtvlinders, noem het dan maar op, vleermuizen. Maar we kijken ook wel naar andere soorten. Nou, en dit onderzoek is gewoon hartstikke mooi, want we hebben heel Grutsko binnen, dat is de reetstut. En dat is eigenlijk de koningin van de Wadden. En de skrie is dus de koning van de Grijden, maar dit is de koningin van de Wadden. En hoe kunnen we die helpen? Waar doet die het beste? Hoe maar we dan het onderhoud doen? Dus daarom vind ik het heel belangrijk dat er onderzoek plaatsvindt om te zien van waar gedijt dit vogeltje het beste en hoe kunnen we dit het beste helpen.